programma. We beginnen straks met de Winter Pub Quiz. Vervolgens hebben we een echt fotomoment, waarbij je zelf even in die spotlights kunt staan. En misschien hoor je het al een klein beetje. Ja, ik kan natuurlijk niet helemaal... dan ben ik weg. Dus WP, leuk bedacht. Ja, maar ik doe wel voor en achter. Techniek ondersteunt je al, zie ik. Kom op, Sonja. Oeh, 4 van jullie waren te laat. Hè. Die tijd is echt heel erg belangrijk. Maar 75 wisten gelukkig dat het konijn geen winterslaap houdt. 1,5 meter strekken met mijn armen. En dan kan jij nu 1 van die loodjes gaan grabbelen. Ja, dit is heel spannend. Kijk thuis goed mee. Welk getal staat er op jouw bonnetje? En welk getal gaat er zo meteen op het bonnetje van Jorrit staan? Voor dat kerstgevoel. Nog 17 seconden, kom op mensen. Je ziet nu de hele tijd hoe ik er hierbij sta en hoe ik een moonwalk doe en dans en met BP contact maak. Maar ik wil ook wel weten hoe het daar bij jou gaat. Hoe... Ja, nee, deze herkende ik hoor, Ron. Lastig misschien of helemaal niet als je in de biologie thuis bent. We hebben nog 12 seconden over op de klok. 30 punten die je nu nog kunt pakken. Studio X, jullie moeten wat sneller zijn. Ik ga ervan uit dat dat wel gaat lukken. Waarschijnlijk zijn jullie met een meerderheid. Kijk, BP. Antwoord B. Samen worden uitgenodigd in een televisiestudio. Ja. Dan zijn het de Prima Piano's. Hoppa. Ja, even meejumpen. Zodat we goed wakker blijven tot aan de pauze. De volgende plaat. Je zag een fragment uit het televisieprogramma De Winter Voorbij. De zanger en cabaretier uit het filmpje, Ruben Nicolai, zingt hier vanuit zijn alter ego. Maar wat is de naam van zijn alter ego? Is dat hou ik nu goed in de gaten of we wel of niet al iemand aan de telefoon? Hallo, een hele goede middag. Met wie spreek ik? Met Panneke, Daniel en Ronald. Oh, kijk. Met meerdere mensen zijn we op dit moment in verbinding. Inhaalslag, 5 seconden nog over. René Stam, ietsje sneller zijn de volgende keer. Ik heb vertrouwen dat je dat kunt. 104 van jullie vonden dit best wel lastig. Antwoord C was goed. Alle krachten uitoefenen. Ja, maar ik denk ook, als je echt wil winnen, hè, je wil de beste speler zijn, dan moet je ook wel het stilste plekje in huis weten te vinden. Want dan mis je niks. Ja, maar deze mevrouw heeft er wel moeite mee. Ze heeft er zwaar mee. Ja, dat zeker. Antwoord B was juist 50 van jullie wisten dat. En wij gaan naar vraag 8. Dat jullie blijven allemaal lekker hangen, net zoals je dat zou doen op een echte kerstborrel en dan veel te laat weggaan. Afterparty, hè? Ja, de afterparty, die is vaak nog spannender dan het gewone feestje was. Gaat jij YouTube niet? That's great, ging toch niet zo heel erg lekker. Ja. Ik heb nog gezegd. Maar de nummer 1. De vaart. Oei, hier daar is ze kijken. Daar zijn ze weer. Denise. 1, 2 en 3. Denise, die kan met een big smile of zo meteen online haar collega's weer ontmoeten. Of in het nieuwe jaar hopelijk ook snel weer fysiek natuurlijk. Ja, nou zeker weten. Niks om je voor te schamen. Rox, mag ik jou bedanken voor deze fantastische leuke middag. Ik vond dat echt superleuk met jou. Ik vond het ook heel erg fijn, Jorrit. Ik vind het wel jammer dat je muts en je bel opeens verdwenen zijn. Dan had je nog even zo eruit kunnen swingen. Helaas. Maar jij ook dan. Hou dit gevoel vast en maak er nog een hele mooie vrijdag ook van. Want zeker het is nog geen kerst. Nee hoor, inderdaad. Ja. Dankjewel en tot de volgende keer. Hoi!